Nando? Even checken. Kom maar. Hoe maakt hij dat laaien? Makkelijk. Ja, maar dat wordt Zit alles vast? Tuurlijk. denk het niet. Het oliefilter alleen nog niet. Hij is heel bezig. Hij is nou al bezig. Ja, we gaan maar aan het werk, mannen. We zijn bezig.
On the middle track, the finals from the 3.6 tons and a new leader. Corona Red Lightning of the midband ages here by Steve Bragrave. Steve and me, this was the bull you like to see from the locomotive. Yes, it was definitely the bull. I don't know how the sled was weighted, but the motor sounded much better. We're still having a little problem with the fuel, not getting the fuel exactly right. We've only made maybe 7 passes with this truck since we built it, so we're still learning. It was a very good pass, and I hope the audience give you a big hand when you go by. Yes, very good. Sean was driving, and Trevor is beside. You have all the family here, eh? Oh, we have the whole family, 22. Very great. You'll see them at the back, at the end wall later on tonight. And we made some pictures there. Yes, we're looking forward to that. After the run of the Red Horse. After the run of the Red Horse. Yes, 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 thank you. Bring me back to the railroad track, bring me back to the railroad track. Run into the railroad track, run along with Captain Jack. Run into the beast and back, run along with Captain Jack. Hardrit dan wat zeker. Tia la la la. Een koortje nog om. Oh. Die pook zie ik niet. Dat hoef ik niet. Heel even door hier, hoor. Kijk dat je. Gewoon volvoering. Nog een beschadigd volvoering in die ketel liggen.
We zijn super diep moeten gaan. Het heeft heel veel druk gezet op het team. Onwijs trots op de jongens en op de sponsoren die ons hier doorheen hebben geholpen. En als je dan zo'n run maakt, echt perfect, perfect. Super mooi jongens. Geef hem nog echt een heel duidelijk applaus. Cobra XL. Dan rijden ze daar gewoon aan elkaar jongens. Want Justin van Echtelt met die zilveren bullet doet daar gelijk een ferme duit in het zakje. En ik ga eventjes kijken welke afstanden dat wij gaan rijden. Op baan 3 kom ik zo dadelijk even luisteren naar baan 2. Heb ik veel te laat gedaan, nee, dat heb ik al in de gaten. Dan komen hier weer echt een paar van die ferme baan schuiven deze kant uit. Ja. Ik kom zo meteen jouw kant op, hè? Super mooi, hoor. Alright, ze staan gewoon aan elkaar. Kijk of dit jaar ook zo is. Joey erbij. European mate. On the track. Ook die moet fors remmen om binnen de baan. Hier.